herkomst niet bekend. Haar ogen, die ze zelf niet ziet, zachtmoedig opgeslagen, kijken in verbondenheid, zo aan elkaar gewend. Gerard, weet je wat ik zo leuk vind? Dat we nou bij een familie op visite gaan en die hebben een hond, die kan kunstjes en die komt uit een warm land vandaan, Spanje. En hij schijnt ook nog een formidabele stem te hebben. Het is altijd verrassend. Ik weet bij God niet hoe hij eruit ziet. Nou, dat moet hier dus gebeuren. Ik hoor hem. Hey. Hallo, goedemorgen. We komen voor de hond, maar ik geloof dat ik ook wel. U ziet er prachtig uit. Gerrit, ik stel voor dat we gewoon op de grond gaan zitten, want we moeten ons wel tot het niveau verlagen, hè? Want het is klein. Hè? Ja, je hebt altijd van die grapjes. Ik ga wel met je mee zitten. We moeten even op de grond gaan zitten. Hallo, maatje, hey, hallo. Goh, wat ben je leuk. Oh. Zie je, ik heb een geweldige relatie met deze Spanjaard. Dit is een intimiteit die niet mis is. Als vrouwen zo zouden doen, Gerard, dan is het toch wel heel... Dan is het wel leuk, maar dit is... Mevrouw, wat heeft u deze hond een hartstocht geleerd? Het is een Spaanse schone, hè? Ja, dat het is duidelijk, zeg. Jongen, ik voel me een beetje... Torridor! Zo. Waar heeft u die nou precies vandaan? Dat is een hondje van La Palma. Ja? En, ze is geadopteerd. Op een gegeven moment stond er een advertentie in de krant. Baasjes en baasjes gezocht voor zwerfhondjes uit Spanje. Dus ik heb gebeld. En 10 weken later kwam ze met het vliegtuig met 5 andere hondjes. Kwam ze naar Nederland. Maar ze ziet er prachtig uit. Ja. Heeft u ook nog dingen, hele speciale dingen aan haar geleerd? Ja. Ze kan door een hoepeltje. Nee. Ik heb hier een hoepeltje. Ik heb van alles geleerd. Ja, tuurlijk ook een beetje. Je moet een beetje dingen in actie, met doen. Actie, hè? Zal ik dat even doen? Ja, leuk. Het is het Staatscircus Sarasani in Lelystad. Kom eens hier. Ik heb het idee. Kom bij mama. Kom eens. Ja, nog een dat keer. Kom. Spring. Eén, twee. Spring. Kom. Yes. Ja. Waar zijn de poesjes? Oef. Waar zijn die poesjes? Oh, ik zie een poesje in de boom. Poesje in de boom. Oh, ja. Poes. Wat doet hij nou? Het is toch wat, ja, zo huilen normaal honden, maar deze dus niet. De vrouw en haar hondje. Trouw aan elkaar. Echte verbondenheid. Ze lopen hun zomerse rondje. Langs een gouden tijd. Die niet lijkt te eindigen. Genegenheid. Puur gezond. Verdwijnen in rotsvast vertrouwen. De vrouw en haar kleine Spaanse hond.